Het is echt een weekend voor een wintersgedicht. En ik heb er eentje gevonden in een bundel van Ted van Lieshout. Jij bent mijn mooiste landschap. Een bundel uit 2003. En het gedicht heet Winter. Het is ook mooi geïllustreerd met pootjes in de sneeuw. Ook door Ted van Lieshout. Hè? Hij is kunstenaar in allerlei disciplines. Winter. Nu is het verboden de wereld te betreden. Alles gaat kapot als iemand durft om met zijn vieze, vuile voeten rond te stempelen. Iedereen moet binnen blijven en de autosleuteltjes verstoppen en alle schoenen opsluiten en voor het raam gaan staan en kijken. Een mus hupt zenuwachtig van de koude voetjes of van de weg kwijt. Het zal je ook maar gebeuren dat plotseling het licht zwaar van bevroren verdriet uit de lucht gevallen is. Het is niet niks als de kleuren die je had onthouden ineens zijn toegedekt. Een stelletje rotkinderen richt in de verte schade aan. Ik wou dat hun pikkies bevroren en eraf vielen. En dat hun schaatsen zich lelijk het ijskoude water insneden met hun rode jas en das en schaterlach. Dom kind, ja, bouw maar weer je man met hoed. Maar dan mag ik het raam open, de vensterbank strelen, zien dat verdriet smelt tot tranen op mijn blote vingers. Ik begraaf ze in de sneeuw en laat ze daar heel lang en stil. Ik bijt op mijn lip en verdraag de kou. Ik wil het voelen sneeuwen uit mijn ogen. Een kind. Het perspectief van een kind, denk ik. In huis, gedachtes. Over de sneeuw buiten, over het landschap buiten. En er is een combinatie met verdriet. Er is verdriet in. Er zijn tranen in. Ik zie heel duidelijk een kind aan het raam staan. Nu is het verboden de wereld te betreden. Alles gaat kapot als iemand durft om met zijn vieze vuile voeten rond te stempelen. Nu is het verboden de wereld te betreden. Ja, kon je maar de wetten uitdelen, hè? Dat de wereld was zoals jij wilde. Zo'n mooie witte wereld en daar mogen niet mensen met hun vieze vuile voeten rondstempelen. Ik denk dat je het heel letterlijk kan nemen, maar ik voel ook wel iets, een kind dat zo graag wil dat de wereld, dat zijn of haar wereld, mooi is en mooi blijft en dat anderen dat niet kunnen bedoezelen. Iedereen moet binnen blijven en de autosleuteltjes verstoppen en alle schoenen opsluiten. En voor het raam gaan staan en kijken. In de tweede strofe zie je dan wat je buiten ziet. Als je voor het raam gaat staan en gaat kijken zoals ik denk dat dit kind doet. Een mus hupt zenuwachtig van de koude voetjes of van de weg kwijt. Het zal je ook maar gebeuren dat plotseling het licht zwaar van bevroren verdriet uit de lucht is gevallen. Het licht is zwaar van bevroren verdriet uit de lucht gevallen. Sneeuw als van bevroren verdriet uit de lucht gevallen licht. Wat een prachtmetafoor. Het is niet niks als de kleuren die je had onthouden ineens zijn toegedekt. De wereld is veranderd. Het kind, ja. Kind geeft die mus gedachten, projecteert gedachten op die mus. Die gedachten hebben te maken met verdriet en met een wereld die is veranderd, waarin je de weg kunt kwijtraken.
Een stelletje rotkinderen richt in de verte schade aan, dus toch, en hij had het nog wel zo verboden. Want de schade, dat zal zijn dat ze in de sneeuw lopen, hè? Dat denk ik hoor, ze zijn geen bushokje aan het vernielen of zo. Ze lopen in de sneeuw met hun vieze, vuile voeten. De derde strofe. Een stelletje rotkinderen richt in de verte schade aan. Ik wou dat hun pikkies bevroren en er afvielen. Ja, die almachtige fantasieën, hè? Of in je fantasieën kun je almachtig zijn. Er gebeurt het. Straft, er wordt gestraft. Iemand die jouw wereld kapot maakt, wordt genadeloos gestraft. En dat hun schaatsen zich lelijk het ijskoude water insneden. Met hun rode jas en das en schaterlach. Dom kind, ja, bouw maar weer je man met hoed. Boze gedachten. Maar, dan mag ik het raam open. Dan mag ik het raam open. De vensterbank strelen, waar sneeuw op ligt. Vensterbank strelen, ziet dat verdriet smelt tot tranen op mijn blote vingers. Is het de sneeuw die smelt? Die sneeuw was immers, strofe 2, uit de lucht gevallen. Verdriet, het licht, zwaar van bevroren verdriet, uit de lucht gevallen. Als dat verdriet bevroren is en je pakt het in je hand, dan smelt het. Zijn dat dan de tranen op mijn blote vingers? En wat een metafoor, hè? Bevroren verdriet. Dit gedicht gaat over meer dan, nou ja, zoals elk gedicht, meer dan er staat. Maar ik voel wel iets van, ja, van een verdriet wat te maken heeft met dat je de wereld niet naar je hand kan zetten. Dat je mooie wereld kan veranderen. Dat er mensen zijn die het bezoedelen. Dat je daar niks aan kan doen. En waar moet je met het verdriet heen? Het is een bozig kind. Maar achter die bozigheid zit verdriet. Zoiets voel ik. Ik begraaf ze in de sneeuw en laat ze daar heel lang en stil. Ik bijt op mijn lip en verdraag de kou. Ik wil het voelen sneeuwen uit mijn ogen. Ja, die metafoor, sneeuw is een metafoor, bevroren tranen, maar dan, ja, zo mooi gezegd in strofe 2. Ik vind het een mooi gedicht en ik las het nu voor het eerst. Ik heb het op een of andere manier nog over het hoofd gezien tot nu toe. Ik kijk wel eens in deze bundel. Er zijn verschillende gedichten die ik ook wel eens opzoek. Waar ik van hou. Nou, daar gaat deze geloof ik wel bij houden. Ik vind hem heel sterk. Ik lees hem nog een keer. Tot slot. Winter. Nu is het verboden de wereld te betreden. Alles gaat kapot als iemand durft om met zijn vieze vuile voeten rond te stempelen. Iedereen moet binnen blijven. En de autosleuteltjes verstoppen en alle schoenen opsluiten en voor het raam gaan staan en kijken. Een mus hupt zenuwachtig van de koude voetjes of van de weg kwijt. Het zal je ook maar gebeuren dat plotseling het licht zwaar van bevroren verdriet uit de lucht gevallen is. Het is niet niks als de kleuren die je had onthouden ineens zijn toegedekt. Een stelletje rotkinderen richt in de verte schade aan. Ik wou dat hun pikkies bevroren en eraf vielen en dat hun schaatsen zich lelijk het ijskoude water insneden met hun rode jas en das en schaterlach. Dom kind, ja, bouw maar weer je man met hoed. Maar dan mag ik het raam open, de vensterbank strelen, zien dat verdriet smelt tot tranen op mijn blote vingers. Ik begraaf ze in de sneeuw en laat ze daar heel lang en stil. Ik bijt op mijn lip en verdraag de kou. Ik wil het voelen sneeuwen uit mijn ogen.